Nije wieke is het Savier. Dan kiezen wij de nieuwe Tweede Kamer. En voor deze verkiezingen hebben wij die vregen was tono wichtig viest. En daar kwamen deze 4 onderwerpen uit. Waarvan wij voor die uitziekje hoe het ervoor zit in Friesland. Maar het klimaat. Ik ben geboren in Sint-Lagen. Nou, daar heb je een prachtig gebied. We hebben heel veel gewandeld. Het Drentse Aangebied, Hondsrug. Ja, je hebt altijd ontzettend liefde voor de natuur gehad. Het gaat wel achteruit en je merkt het ook wel. Het hoeft niet of te wezen, het kan ook en wezen. Je kunt ook investeren in klimaat en milieu zonder dat je ten koste gaat van het tegenwoordig. Ja, ik heb altijd wel milieu, natuur en milieu absoluut als een reden gezien om op een bepaalde partij te stemmen. En dat is eigenlijk alleen nog maar meer geworden, begrijp ik. Ja, maar het is eigenlijk al te laat voor Nederland. Lika Seria hebben meer Friesen zwargen over het klimaat. Zo schreeuwt Michel van 46. In de hectiek van de geopolitieke ontwikkelingen vergeten we voor onszelf en onze leefomgeving te zorgen. Terwijl we daar directe invloed op hebben. En op heel veel andere zaken slechts indirect. En schreeuwt Challing van 24. Op mijn reizen in het buitenland en in Nederland merk ik hoe er met natuur wordt omgegaan en hoe het als bron wordt misbruikt voor kapitalisme. Ik word hier enorm weemoedig van. Ik denk dat er ook wel oplossingen binnen, maar dat kan nooit al te hut. Want als je het hut doet, dan ben je schokken groot. Maar je kan wel langzamerhand lietse dingen verhoren. Ja, natuurlijk wil ik een hele mooie wereld achterlaten voor mijn kinderen later. Dus ik hou daar wel rekening mee, ja. Ja, wat gaan we er tegen doen, jongen? Er is niks tegen doen, dat is de natuur. Ja. Ja, ik ben er niet heel erg mee bezig op dit moment, moet ik zeggen. Nee. Maar ik vind wel dat er meer, zeg maar, gedaan moet worden. Maar wat vernemen we in Friesland eens van de klimaatverorings? Daarvoor matten we 20 jaar waarom in de tijd. In Ljouwert zit al meer dan 20 jaar een waarstation en daar kiest goed zien wat er verroert. In de klimatologie mast ek oer zo'n lange periode zien om heldere conclusies te loeken. En in een oorroende 20 jaar is de trossteedtemperatuur in Ljouwert van 9,1 graden naar 10,4 graden kieren. En dat is echt te zien onder het ruimwetter, want met 11 graden meer kan de lucht zo'n procent meer ruimwetter vasthouden. Wat joggen we dan als we naar de Rijnval joggen? Het percentage ruimwetter is de oorroende 50 jaar met 10% daarna. En dat kunnen we de laatste jaren echt vernemen in Friesland, want Rijnbuien worden heel iets heftiger, zoals die van Boetenpost in 2024. Nou, het belangrijkste wat we leert is datgene wat voorspeld wordt dat dat ik een keer uitkomen gaat. Namelijk dat we echt last krijgen van extreem waar. En dat wij ons daar daarna nog beter in oefenen moeten. En begin oktober hielden we al Storm Amy. Storm Amy kwam rederij Wagenborg oer het mat. Want dit lege parkeerterrein P1 is in het stormseizoen altijd dicht. Maar deze storm kwam heel betiet. Met het opwarmen van de zeeën en oceanen worden orkanen en tropische stormen krachtiger. Ze houden het langer vol en de restanten van zo'n storm kunnen makkelijker bij u te lonen komen. Het tal simmerske dagen, dus de dagen dat het warmer is als 24 graden, is in die 20 jaar van 11,6 dagen naar 16,4 dagen het jaar gaan. En het tal tropische dagen van 1,1 naar 2,6. En dat is al haast 30 jaar verlien dat wij een oversterdentocht hoorn hebben. Het gaat on. Komende zaterdag 4 januari wordt de 15e Elfstedentocht verreden. Want met het warmer worden van ons klimaat hebben de boeien en het wetter meer tijd nodig om op te kwooien. En de cijfers laten zien dat de taal ijsdagen en frostdagen alleen nog maar onaam binnen. Maar wat vinden de partijen nou? Dat jost je. Zoals zij het voelt. Het tegengaan van klimaatverandering moet topprioriteit zijn. In 2040 zijn Nederland en de EU klimaatneutraal. En de SGP schreeuwt. We hebben onze verantwoordelijkheid te nemen. Maar wel in de wetenschap dat God erboven staat. Dus, nou wist je wat meer over hoe het ervoor zit met het klimaat in Friesland. Succes dadelijk in het stemhokje. Doeg!